Goedemorgen iedereen! Nieuwe dag, nieuwe video van Blu-ray Daddy 82. Oh yeah! nieuwe dag, nieuwe video. Vandaag gaan we een keer naar de rommelmarkt in Sint-Andries, Brugge. Wijk Blijmare, daar zou een rommelmarkt moeten zijn van een 300-tal standen. Maar het is wel mega bewolkt en ik hoop dat het niet gaat regenen. Ik heb gekeken naar het weerbericht en het zou maar pas rond 11 uur of zo zou het beginnen regenen. Dus als we een beetje chance hebben, het is nu 8 uur. Allee, gaan we geen regen hebben, maar ja, je weet nooit, hopelijk niet. Je weet nooit, hè. We gaan weer een beetje movie hunting doen. We gaan even kijken wat we misschien allemaal terug kunnen kopen aan zo klein mogelijke prijsjes natuurlijk, hè. Inderdaad, het is vandaag zondag. Dat wil zeggen dat ik vanaf morgen weer moet gaan werken. Mijn 10 dagen verlof zijn alweer gedaan. Dat heeft gevlogen gelijk een speedy vogel. Het is mega rap gegaan, maar ja, het is wat het is. Hè. Morgen terug gaan werken. Weer AZ Delta monies gaan verdienen. Zodat we weer de volgende rommelmarkten weer van alles kunnen kopen aan zo klein mogelijk prijsjes. Allee, goed. We gaan een keer een beetje doordoen. En we gaan het wel allemaal zien, hè, mensen. Goed, allee, tot z'n biet. Yo! En ondertussen zitten we weer in de notto. Ja, dat was een goed rommelmarktje. We hebben weer van alles gevonden. Veel dingen aan 50 cent ook. Een paar Blu-rays aan 1 euro. Ja, dat was dikke in orde. We gaan ze een keer tonen. Dus wat we allemaal gekocht hebben, gelijk altijd. En het was dikke in orde. Op een gegeven moment. Dat was dus aan de gevangenis van Brugge. En er stonden ik weet niet hoeveel auto's geparkeerd aan, aan de afsluiting van het gevang. En er werd dus omgeroepen via de speakers van mensen. Ga alsjeblieft wel de auto gaan verzetten, want de directie gaat heel snel maatregelen pakken. En we moesten dus allemaal onze auto de mensen moesten naar de auto gaan verzetten. Ik stond er recht over, dus voor mij was geen probleem. Ik kwam toe, ik zeg tegen die mensen, er waren mensen aan het parkeren daar. Ik zeg tegen de auto, je zult dat beter niet doen, zet u in mijn plaats. En er was een die zei, maar iedereen staat hier. Maar ik zei, ja, ze hebben juist via de speakers gezegd dat je er niet mocht parkeren. Ze gaan wegtakelen. Maar iedereen staat hier. Oké, trekt u een plan. Salut, tot z'n biet, yo. Voilà die mensen, en ondertussen zijn we dus weer thuisgekomen.
We gaan een keer tonen wat we dus allemaal gekocht hebben op de rommelmarkt in Sint-Andries-Brugge, wijk Blijmare. We gaan beginnen bij het begin, gelijk altijd. Hè. Ik ga eerst de twee Blu-rays tonen dat ik gevonden heb. De eerste dat ik gevonden heb, heb ik €2 betaald, zit nog in plastic. Had ik uiteraard nog niet in de collectie. Heb ik wel al gezien, maar dat is al super lang geleden. En dat is de originele Planet of the Apes. €2 is niet veel geld voor een splinternieuw. Ze vroeg eerst €3 en ik heb gevraagd, is het goed voor €2? En het was in orde. Op al de films heb ik bijna allemaal afgeboden. Dus, dik in orde. Dan de volgende Blu-ray vroegen ze ook €3. Heb ik ook afgeboden naar €2. Het was geen enkel probleem, maar er zijn er eigenlijk 3 films in 1 box. En dat is ten deze hier, Rescue Dawn, Tunnel Rats en Home of the Brave. Met een slipcover, het was zo goed als nieuw. Voor maar €2 voor 3 Blu-rays is natuurlijk geen geld. Juist een beetje ambetant dat dat in een box zit, want mijn films zitten allemaal alfabetisch, dus ik weet niet echt hoe waar dat ik dat moest steken. Maar ja, misschien gewoon bij de R of zo, omdat dat die eerst begint, zo weet ik veel. Ik ga dat nog wel zien. Maar €2 voor 3 Blu-rays is al sinds niet veel geld. Dan de volgende zijn DVD's. Dat was allemaal 50 cent stuk. Daar heb ik natuurlijk niet op afgeboden. Dat is Dawn of the Dead. Die heb ik al een paar keer gezien. Ik persoonlijk vind Dawn of the Dead, dat is een remake, maar vind ik een van de betere zombiefilms dan ze gemaakt hebben ooit. Ik vind dat een super goede film. Voilà. Dawn of the Dead. Dan de volgende was ook 50 cent. Heb ik nog niet gezien, maar ik heb al wel een paar keer in zien liggen. Ik weet totaal niet of dat een goede film is, ja of nee. Laat het een keer weten in de reacties. Dat is Once Were Warriors. Ik weet niet of dat een goede film is. Ik heb dat eigenlijk een keer gelezen. Het ziet er wel like, goed uit. Ik weet het echt niet. Ik ben wel een keer benieuwd naar. Dat was een berichtje. We gaan een keer kijken, zie. En Leslie Hemelsuit zegt, hahaha, gij kieken. Voilà, zie. Dan de volgende film is al sinds een koopje ook. Is de origineel. Ze hebben er ook een soort remake, prequel van gemaakt. Dat is van John Carpenter's The Thing. Al voor 50 cent. Is ook niet veel. Super goede film. Blij dat ik hem gevonden heb. Is ook in heel goede staat. Heel proper. Dus dat is in orde. Hè. Dan de volgende film was ook dus 50 cent. Een special edition. Schwarzenegger Conan the Barbarian. Voilà. Ik weet ook niet wat er echt de special edition aan is. Omdat er waarschijnlijk veel extra's bij staan. Heel documentaire en al. Oké. Ik heb dat nog nooit gezien. Ik ben er wel een keer benieuwd naar. Ik denk dat dat de eerste is. Conan the Barbarian. Ik denk dat er 2 van bestaan. Ik weet het niet zeker. Laat het een keer weten in de comments. Ik weet het al sinds niet. Blij dat ik hem gevonden heb voor 50 cent. Dan de volgende film lag daar gewoon op een tafel zonder dat er echt andere films bij lagen. En dat zit nog in plastic, heb ik nog niet. Ik heb al verschillende zaalshows van hem. En dat is van Alex Agnew, Interesting Times. Zit nog volledig in plastic voor €1. Ja, dat was een koopje natuurlijk. Heel blij dat ik hem gevonden heb. Ik weet zelfs niet of dat ik die show al gezien heb. Misschien op tv al, maar ik ben het niet zeker. Dus ik ben er wel benieuwd naar. En dan de volgende films zijn allemaal aan een euro het stuk. Nog een gevonden van Jean-Claude Van Damme. Dat is The Replicant. Blij dat dat in de collectie zit. Voilà zie. Dan de volgende film is met Michael J. White. Ik zie die ook nog graag spelen. Dat is Blood and Bone. Die heb ik ook nog gezien. Dat is ook nog een goede film. Hey, vind ik toch. Voilà. Dan de volgende is een supergoeie met Harrison Ford en Michelle Pfeiffer. Dat is What Lies Beneath. Supergoeie film. Echt een hele goeie, hoe noem je dat, horror thriller. Staat erbij? Nee, het staat er niet echt bij. Maar ja, horror thriller. Zo zou ik dat beschrijven. Maar ook een supergoeie film.
En dan het volgende, daar ben ik eigenlijk meest content over dat ik gevonden heb. Dat was ook maar 1 euro. En dat, allee, gewoon al de cover vind ik de max. Een slipcover. Het is wel op DVD, maar maakt niet uit. Ik was echt super content dat ik hem gevonden heb. En dat was de complete season 5 van de originele Spider-Man. Super blij dat ik dat gevonden heb. Ook zelfs met Nederlandse ondertitels. Dus ik ben echt content. Season 5 voor 1 euro. Dat is, ik denk dat dat de eerste zijn. De eerste aflevering van Spider-Man. Ik ben niet zeker, maar ik denk het wel. Voilà. Dat waren dus al de films dat ik gevonden heb. Ik ga ze nog een keer vlug herhalen. Dus dat was Planet of the Apes. Dan die 3, Rescue, Dawn, Tunnel Rats, Home of the Brave, Dawn of the Dead, Once Were Warriors, The Thing, Conan the Barbarian, Interesting Times, Replicant, Blood and Bone, What Lies Beneath en Seizoen 5 van Spider-Man. Voilà, super blij met mijn aankopen weer. Voor niet veel geld natuurlijk. Dus ja mensen, voilà, dat was de video. Allemaal bedankt om te kijken. Volgende week zal ik geen rommelmarkt kunnen doen, omdat ik in het weekend moet werken en ik heb de vroen. Dus normaal als ik de laat heb, kan ik nog 's morgens gaan, maar ik heb de vroen, dus ik kan echt geen rommelmarkt doen. Maar ja, het is wat dat is. Misschien dat we wel een keer naar de kringloop gaan of zo in de namiddag. Dat kan misschien ook wel zijn dat we dat gaan doen. Maar het maakt niet uit. Het kan niet alle weken feest zijn. Lijkt dat dvd's kopen een feest is. Maar ja. Doet er niet toe. Allemaal bedankt om te kijken. Like de video. Je kunt mij volgen op Instagram. Blu-ray Daddy 82. Je kunt ook abonneren op mijn ander kanaal. PP Blue. Voilà. Dat is het. Meer moet ik niet zijn, denk ik. Ik heb nadenken. Nee, het enige dat ik nog wel kan zeggen, dat is... Salut! Salut! En salut!